Kom krapen. Gee. Shout out to my little lady, the bird, up and coming rapper. Show you. Up and coming rapper, young Lil Luda. Lil Luda, man. Yeah. That's Lil Malicious. Yo. Check it. Ik niet toe maak ik het naad, weet. Richting hoe gaat, wat? Is ik wat zo praat, lang viel is ik wat zo staat. Kijk niet toe breek ik op plak, praat kak zo mensen moet lak. Wat wil lak, lang trilla, 16 jaar zo was Anja. Die rouwring is van Jobert, kak houding maar is ouder. Die kies kreeg ik als Joden, maar ze weet ik sta nog trouwen. Rolvrienden bij je kleren, maar ik verkies die blauwe. Natuurlijk duur met veel bekken, morgen tek verkouwen. Die dokter ding is rood, van ik nee. Dus de boogte van ik lum, 12 rondes van ik nee. Laat die fonkel bij, lig ik om met die mangie. Poes, ik weet hoe waar ik. Maak me door mijn moeder stil, hoe vind ik eens kopie goed blauw. Stuur me informatie, dus ik nou die hele locatie. Mensen praten, die ouwe die paparazzi. Ik en Rails staan nog alles, die staan. Ja, ons is warm aan die vlam, die vloer is aan die brand. Gee.